De winnaars van Vlienier worden traditioneel het veld oprijden in een cabrio. Sjoukje Visser is ophouden, maar de oren 2 binnen ik Joet de favoriet. Nou, deze keer met Wiljo Sibrandi. Hè? Dat parcours is de absolute favoriet, maar als er één is die het van ze winnen kan, dan is dat het parcours van Anna Mafies. En wat tot het lot, die 2 treffen elkaar in de eerste omloop. Opvallend, de eerste 2 partijen eindigen alle 2 met alles onder de hang. Maar dan de kreker van de dag. Wiljo Sibrandi kiste jarenlang met haar zusje Nienke, maar nu treffen ze elkaar dus in de eerste omloop. Maar hoe is dat eigenlijk verheid? Nou, ik heb lauwe oorshand. Oh ja, leven bij elkaar. Nou, net direct Tjemmekoor. Nee, oh ja, dat ging nog beter best. Ja, okay. Ik heb lauwe wat letter op de hand. Laatste rit of zo. En ben jou nou dan ik van één van beiden of weer dat een domme vraag? Nee. Ik klap het zo mooi slaat door. Het parcours van Tuninga komt op een fjouwer om het 2 als het spul naar stillijn worden mat voor een kwartier. Een man in het publiek is uit de tier trekken. Hij is reanimeerd en met ambulances afviert. En dan moet er dus gewoon weerkeerd worden. Mofies en die komen goed weer waarom. Het wordt 4 om een fjouwer en met deze retourslag van Marit Seinstra wordt het 4 weer gelijk. Tuninga die krijgen 3 matchpoints. 2 binnen er al voortwerken en hier wordt het 4 weer gelijk, 6 gelijk. Opslag van Ilse Tuninga, keert op de middenlijne. Seinstra slaat hem uit, maar Ilse Tuninga keert hem goed. En dus weer toch het favoriete parcours terug naar de 2e omloop. Alle broers bij jou via de PC. Komt het zijn die emoties? Nou, ja, lastig natuurlijk omdat je verlen hebben. En dat je weet dat ze je te pakken winnen in de eerste omloop. Dat vind ik even verdrietig en daar baal ik van. Maar ik gun het wel heel erg, dus dat is een beetje dubbel. Ja, dat kan je me voorstellen. Dat is lastig om net. Dus dat vind ik dan heel moeilijk om te zien. Maar, ja, je had altijd maar ook keerst en dan maak je dit zinnenkoor. Dat maakt het dit dus los. Ja, klopt. Ja.